Zwolle is een regenboogzebrapad rijker. Op de dag van de Gay Pride werd het zebrapad geopend achter het station van Zwolle. Het moet aanzetten tot tolerantie en homoacceptatie. Claudia van Brugge van D66, volgens mij twitterde ze iets over van dit moeten we toch ook in Zwolle hebben. En ik twitterde ook ergens iets over en toen zei ze van nee, laten we dit gaan doen. Laten we het ook gewoon in Zwolle dit initiatief nemen om een regenboogloper tot stand te krijgen. En voilà, vandaag is hij er. Nou, er is ontzettend veel in ons voordeel veranderd, maar we zijn er helaas nog niet. Maar er is echt in die afgelopen 40 jaar heel veel gebeurd dat dit nou mogelijk is in Zwolle. Nou, dat was 40 jaar geleden überhaupt nog geen punt van discussie. Laat staan dat het gerealiseerd kon worden. Ik denk dat het wel heel goed is dat er een zichtbaar symbool is in Zwolle. Dat laat zien dat je hier gewoon kunt zijn wie je bent. Ik denk dat het nog steeds heel erg nodig is. Mijn man die staat achter u. We zijn meer dan 40 jaar samen en wij durven nog niet samen hand in hand over straat te lopen. Ook niet in Zwolle. Je wordt uitgescholden en dat zijn dan nog de minste dingen. Maar de kans bestaat dat je in elkaar geslagen wordt. Ik heb het zoveel in mijn omgeving meegemaakt. Natuurlijk, het gebeurt niet overal, het gebeurt niet altijd, maar ik wil gewoon het risico niet lopen. Ja, en als je nu kijkt in de stad, hè, we hebben dit, maar we hebben ook allemaal regenboogvlaggen hangen daar aan de paperbus. En bij de PvdA, ook aan ons regiokantoor, hebben we ook een mooie regenboogvlag hangen. Dat doen we altijd op Coming Out Dag. Dus weet je, het is niet alleen dit, het is veel meer. Het is ook het COC en voorlichting. En het gaat verder dan alleen maar een regenboogloper, zoals ik hem voortaan ga noemen. Om de verwarring toch maar te voorkomen.